Jongens, ben er hier nog paardenneukers in de zaal? Nou, dan kun je beginnen hoor. Laat die paarden maar binnen komen. Dup, dup, dup. Het is wel ze roepen wel zo wat, maar als er in een paard zou steden, was geen niemand die dat erop kruipt. Inclus min. Jongens, is er hier nog een echte paardenneuker? Er moet meer paarden geneukt worden. Er worden veel te weinig paarden geneukt. Jammer hoor. Als de mensen wat uit als gooien schiet, hè? Oh Marie! Was nog niet eens op de plek. Toen zag ik er aan Hermine holen in mijn box. Holen in de box. Hey, ik kun dit op op. Oh Marie. Oh Marie. Oh Marie. Oh Marie. Zag ze er fantastisch uit. Die ronde naast, die mooie staat, ik zit in de kop. De waai in, ik kun er de pop. Oh Marie, ik leef maar bij een puntje koelen uit. Oh Marie, serieus, Maassen? Goed zo hoor. Wat is dat, een paard of een deken of wat is dat? Wat zei je maar niet en dan ben je met het leden binnen komen denk ik, jongen. Nog een keer. Nou, als we nog dit over hebben. Als de cassette maar nog niet vol is, dan doen we dat. Maar hier is nog wat over.
Dat kunnen wij niet. Kunnen we ook niet. We kunnen hem ook niet. We kunnen hem eigenlijk waar. Je moet een beetje lullen doen. Jongens, even nu. Leuk hé, leuk hé. Maar blijft niet leuk.